Ik heb alarmerende berichten gelezen over het vrijkomen van methaan. Niet alleen vanuit de permafrostgebieden, maar ook vanuit de bodem van de oceanen. Ja, op de oceaanbodem zitten methaanhydraten. Dat zijn eigenlijk een soort methaanmoleculen die omringd zijn door een schil van watermoleculen. Dus een soort ijs waar methaan in vast zit. Als dat smelt door de opwarming van het water, dan komt dat methaan vrij. Dat komt dan gewoon naar boven uit de oceanen. En methaan is een heel krachtig broeikasgas. Dat is 25 tot 30 keer krachtiger dan CO2. En dat gaat zeker een probleem worden. Ja, nu is het inderdaad vanuit koeien. Koeien dragen bij aan het broeikasgas doordat ze methaan produceren. Maar de hoeveelheid methaan die uit de oceanen kan komen, die is eigenlijk nog veel groter. Sommige klimaatdeskundigen stellen dat we al te laat zijn om de opwarming nog onder controle te krijgen met CO2-reductie. En zie geo-engineering als noodzakelijk. Hoe staat u daar tegenover? Ja, er zijn aanwijzingen dat we eigenlijk al boven de veilige grens zitten met de hoeveelheid CO2 in de lucht. En dat we terug moeten naar het niveau wat we in de jaren 70 en 80 ongeveer hadden. Dat betekent dat er dus CO2 moet worden weggehaald uit de atmosfeer. En dat kan je op verschillende manieren doen. Dat kan je doen door heel veel bomen te planten bijvoorbeeld. Maar dat is een korte termijn. Dan moet je vervolgens zorgen dat als die bomen volgroeid zijn, dat ze niet weer afsterven en verteren, want dan komt de CO2 weer vrij. Dus dat zou je kunnen doen door hout te oogsten en het onder de grond te stoppen. Zodat je de CO2 weghaalt. Een andere manier is om de oceanen te besprenkelen met ijzer. IJzer is een voedingsstof die beperkend is voor algengroei in de oceanen. En als je ijzer toevoegt, dan krijg je heel veel algengroei. En een gedeelte daarvan zinkt naar de bodem en dat neemt dan de CO2 mee, in feite. En je kan ook, dat zijn dus manieren om CO2 uit de lucht te halen. Je kan ook de hoeveelheid zonnestraling proberen te verminderen. Door, er zijn hele wilde plannen om spiegels bovenin de atmosfeer te hangen. Zodat die de zonnestralen weer kaatsen en zo. Ik denk dat dat allemaal vrij onrealistisch is. Je kunt ook proberen wolkvorming te stimuleren. Witte wolken die weer kaatsen de zonnestraling. Ik denk dat het zeker moet worden onderzocht als een soort plan B voor als het niet lukt om de CO2-emissies onder controle te brengen. Maar het moet niet in de plaats komen van reductie van CO2. Daar ben ik dus een beetje bang voor. Om te zeggen van ja, ga maar lekker door met uitstoten en we halen het er wel weer uit. Dat is denk ik geen goed idee. Bovendien is het niet duidelijk hoe veilig dit soort maatregelen zijn. Want bijvoorbeeld het bemesten van de oceaan, ja, dat klinkt heel aardig, maar we weten niet wat voor effect dat gaat hebben op het hele systeem. Het kan best zijn dat al die algen die zakken naar de bodem en dat daar alles dan doodgaat doordat er een dikke laag algen overheen komt. Dat willen we natuurlijk ook niet. Maar de hoogste prioriteit heeft eigenlijk CO2-reductie. Ja. Ja, er zijn wat dat betreft eigenlijk 3 opties of 3 manieren om de CO2-reductie te verminderen. Dat is ten eerste denk ik minder mensen. We moeten denk ik zwaar inzetten op geboortebeperking. En dan gaan heel veel mensen gelijk roepen dat is tegen de mensenrechten. Maar ik heb laatst nog gelezen dat 350 miljoen vrouwen in derde wereldlanden een laatste kind kregen wat ze niet wilden. Dus om te beginnen zou je mensen kunnen helpen om in ieder geval te voorkomen dat ze kinderen krijgen die ze niet willen. Daarnaast is het inderdaad menselijk gedrag. Minder consumeren, daar komt het in feite op neer. Niet meer die vliegvakantie naar Turkije. En ten derde is het technologische vooruitgang. Dus groene energie, meer besparing, zuinigere apparaten en dat soort zaken. Maar eigenlijk, wat mij opvalt is dat het eigenlijk alleen maar over die derde gaat in discussies. We moeten groene energie, we moeten betere, zuinigere apparatuur enzovoort. We moeten denk ik ook kijken naar gedrag. En daar zullen we toch niet omheen kunnen. En naar de hoeveelheid mensen op de wereld. Als we dit probleem willen aanpakken. En dan gaat het niet alleen om klimaat, maar dan gaat het ook om allerlei andere milieuproblemen. Zoals de hoeveelheid plastic en de vernietiging van ecosystemen. Voor de Zeeuwen is de zeespiegelstijging denk ik wel iets wat men belangrijk vindt. Kun je daar nog iets over zeggen? Ja,
Ja, zeespiegelstijging is denk ik waar wij vooral in Zeeland mee te maken krijgen als het gaat om klimaatverandering. Wat je ziet is dat er is een natuurlijke zeespiegelstijging al sinds het eind van de ijstijd. En die is altijd zo geweest. Alleen wat we de laatste jaren zien is dat die aan het versnellen is. En er is zit een soort vertraging in het systeem. Maar wat we nu al zien is dat de ijskappen van Groenland en van West-Antarctica aan het smelten zijn. En dat dat waarschijnlijk niet meer omkeerbaar is. Momenteel is de zeespiegelstijging ongeveer 3 mm per jaar. Het klinkt heel weinig, maar dat gaat wel ieder jaar door. Dat betekent dat we toch ieder decennium 3 centimeter erbij krijgen. En we weten niet in hoeverre dat nog gaat versnellen. Maar de voorspelling is dat het aan het eind van deze eeuw 60 centimeter tot 1 meter hoger staat dan nu. En daar kunnen onze dijken nog wel tegen. Maar je moet ook bedenken dat de stormvloedkering bijvoorbeeld is berekend op 1 meter zeespiegelstijging. En daarna is die niet meer geschikt voor zijn functie. En op de lange termijn zal het water 5 tot 6 meter gaan stijgen. En dat gaat sowieso gebeuren, ook als we morgen zouden stoppen met het uitstoten van CO2. Dat is eigenlijk niet meer terug te draaien. Dus wij moeten nu al nadenken over hoe wij in de komende eeuwen Zeeland boven water kunnen houden. Ja, een interessante optie die wat mij betreft wat meer onderzocht zou kunnen worden is ontpoldering. Het klinkt, heel veel mensen zijn allergisch voor het woord. En het is natuurlijk een ontzettend politiek onderwerp geworden door die hele discussie rond de Hedwigepolder. Maar door het ontpolderen, ik vind het ook een heel verkeerd woord. Hè? Ontpolderen, dat laat zo zien alsof je land teruggeeft aan de zee. Maar wat er eigenlijk gebeurt is dat je een dijk weghaalt en daardoor de zee binnenlaat op een land. En dat land kan dan opslibben. En langs de Schelde, in het Belgische gedeelte, zijn al experimenten geweest met ontpolderen, waardoor het land dus hoger is komen te liggen. Dus wat mij betreft zouden we er veel meer naar moeten kijken van hoe kunnen we ontpolderen inzetten als instrument om de kustgebieden op te hogen. Zodat we op de lange termijn ook die meters zeespiegelstijging die eraan zitten te komen, zodat we op een gegeven moment daarmee kunnen leven. En nu is het zo dat ontpolderen, er zijn ontzettend veel tegenstanders en er zijn mensen die zeggen dit moet de laatste meter zijn die ontpolderd wordt in de Hedwigepolder. Ja, ik denk dat dat een verkeerde benadering is. Ik denk dat we toch moeten kijken naar hoe hou je Zeeland op de lange termijn boven water. En dan zul je toch moeten kijken naar dit soort grote maatregelen. Je kunt op buitendijkse grond ook landbouw bedrijven. Was er in het nieuws dat er aardappelen zijn bijvoorbeeld die heel goed kunnen groeien op zoute grond. En het is interessant om te zien bijvoorbeeld dat het land van Saftingen, dat ligt op 5 of 6 meter boven NAP. Dat is het hoogste gebied van Zeeuws-Vlaanderen, terwijl het buiten de dijk ligt. En hoe ouder een gebied, hoe langer het ingepolderd is, hoe lager het ligt. Dus door het uit te polderen, gebieden langs de kust, kun je ze hoger laten worden en zou je ze na verloop van tijd weer kunnen inpolderen. En dat is het concept van de wisselpolders. Dus dat je een polder openstelt, een tijd laat opslibben, een halve eeuw. En dan weer inpoldert en een ander gebied weer openstelt voor de zee. Dat betekent wel dat je echt op lange termijn moet gaan denken. En het probleem met ons politiek systeem is natuurlijk dat alles binnen periodes van 4 jaar gebeurt. En dat er nooit echt wordt nagedacht over van, hoe kunnen we nou op de echt lange termijn van een halve tot een hele eeuw ons land boven water houden. Ja.